Aanstaande woensdag 2 maart zijn de verkiezingen voor de Provinciale Staten. Nou, waar gaan wij voor kiezen? Wij kiezen voor de Provinciale Staten. Wij gaan de statenleden kiezen voor de 12 verschillende provincies. Nou, en waarom zijn deze statenleden zo belangrijk? Omdat zij op hun beurt weer de leden gaan kiezen voor de Eerste Kamer. Dat betekent de verkiezingen voor de Eerste Kamer zijn als het ware een indirecte verkiezing. En waarom is het belangrijk dat wij naar de stembus gaan op 2 maart? Wij moeten dat doen. De Eerste Kamer, je zou het kunnen zeggen, populair, is de Kamer die het werk controleert van de Tweede Kamer. Dat betekent bepaalde wetten die zij door willen voeren, de huidige coalitie, kunnen ze dat doen als zij ook een meerderheid halen in die Eerste Kamer. Nou, kunt u daar wat aan doen. Als u naar de stembus gaat, wij weten allemaal dat de verkiezingen van de Provinciale Staten geen sexy verkiezingen zijn. Ze zijn niet zo populair. De opkomst is altijd heel erg laag. En in onze gemeenschap nog veel lager. Wij doen een oproep aan u. Er zijn mensen die dagelijks vechten. Kijk wat er tegenwoordig gebeurt in het Midden-Oosten. Er zijn mensen die bereid zijn te sterven om dat recht dat u heeft en er gebruik van kan maken, vechten ze voor. Wij doen een oproep aan iedereen uit onze gemeenschap. Wij doen een oproep aan de mensen van onze gemeenschap, de Cambus-gemeenschap, Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba, om naar de stembus te gaan. Ga stemmen. Er zijn 7 kandidaten die op de verschillende lijsten in de landen staan die van Antilliaans-Arubaanse afkomst zijn. Woont u op Curaçao en ziet u deze opname, zorg dat u uw familieleden en vrienden in Nederland doorgeeft om te zeggen, mensen, ga stemmen. Ze zijn belangrijk, die verkiezingen. Misschien niet zo belangrijk op provinciaal niveau, maar het zijn wel die statenleden die de leden van de Eerste Kamer gaan kiezen. En wij moeten ervoor zorgen dat op dit moment de huidige coalitie, die de meerderheid heeft in de Tweede Kamer, dat naar mijn mening niet mag krijgen in de Eerste Kamer. Dat zou betekenen dat de huidige coalitie dat allemaal door zou kunnen voeren, hun wensen op een zeer makkelijke manier door kunnen voeren. En daar kunt u een stokje voor steken. Mensen, 2 maart, ga naar de stembus. Dit is een oproep die ik als voorzitter van de MAAP, de Beweging ter Bevordering van de Antilliaans-Arubaanse Participatie hier in Nederland, aan u doet. Ga stemmen op 2 maart. Please hang up and try again.